Verscholen achter de oude kassen van Aalsmeer ligt de nieuwe onder architectuur gebouwde watervilla van chef en Agnes Snel. De visie achter deze watervilla is dat we geprobeerd hebben om een van de grootste waterwoningen in Aalsmeer te maken. Maar toch te zorgen dat die heel erg bescheiden overkomt. Dus we hebben de buitenkant hem heel donker gehouden, heel strak in lijn gehouden. En hij wordt niet zo groot ervaren als dat hij werkelijk is. De huiskamer die hier zo is, is zo geworden omdat we probeerden om de buitenruimte naar binnen te trekken. Dus we hebben hier een hele mooie omgeving. En dan hebben we geprobeerd om de vloer zwart te houden, het plafond zwart te houden. Zodat mensen die hier in de woonkamer zitten, de buitenkant een soort schilderij gaan ervaren. Hiervoor woonden wij in een woonboerderij van 100 jaar oud met originele ornamenten. Dus dat is duidelijk heel wat anders dan waar we nu zitten. En dat is ook de invloed van mijn vrouw geweest in deze om een totale omslag te maken. En iets heel strak en moderns neer te zetten. Wat ik ook leuk vond om te ontwerpen was bijvoorbeeld het trappenhuis. Het trappenhuis is naar beneden toe helemaal in steen uitgevoerd en naar het dakterras toe helemaal in glas. Dus als je naar het dakterras toe loopt, dan komt wel het licht helemaal naar beneden onder in de woning uit. Nou, verder hebben we nog een lift erin zitten. Die lift is om de kleding naar beneden te brengen. Een hele grote kledingkast die in één keer in de vloer wegzakt. Nou ja, dat zie je ook niet zo vaak in de waterwoning. De oude slaapkamer hebben we bewust niet te groot gehouden. Je slaapt daar een paar uur en voor de rest is het niet altijd nodig om daar een hele grote kamer van te maken. Daaraan gespiegeld zit de slaapkamer van onze zoon. Nou, op het moment dat onze zoon uit huis zou gaan, kunnen we heel makkelijk de wand doorbreken en kunnen we er een grote slaapkamer van maken. Er zijn nog een aantal elementen hier in deze woning die gewoon speciaal zijn. Je hebt hier een woning van 25 meter lengte. Nou, normaal staan natuurlijk altijd een paar wanden in, zodat je de lengte nooit ervaart. Als we de deur openzetten in de slaapkamer en je staat hier op het terras, dan zou je in één lijn erheen gaan. We zijn toch wel een aantal regels gebonden geweest hoe we dit ontworpen hebben. We mogen niet meer dan hier 6 meter bij 25 meter en 4 meter in de hoogte. Dus ja, daar kan je in principe geen twee lagen in maken. Dus wat we gedaan hebben, is een hele laag onder water nog gemaakt. Met een bioscoop erin en een loungeruimte erin en een berging erin. Samen met mijn zoon is de bioscoop toch wel een van de meest favoriete ruimtes. Omdat we daar voornamelijk in de winter toch wel wat uurtjes vertoeven qua voetbal en dat soort activiteiten. En we kunnen ons daar heel erg prettig kunnen vermaken. Waterwoning is op zich de toekomst, omdat we in Nederland een beetje problemen hebben met ruimte voor water. Er moeten meer plekken komen waar water opgevangen kan worden. En dat kost gewoon geld. En op die plaats zou je heel mooie woningbouw kunnen gaan neerzetten. Nou, woningbouw moet je dan wel waterproof maken. Dat is dus of drijvend of bepalen. Nou, in deze woning is het toevallig drijvend.